De NAM is dwaande met de tarriedings voor een nieuwe gaswinput bij Moddergot. Dat is nodig om de gaskraan in Greensland voor een pad dichtdraaid wordt. Extra barrings bij Moddergot moeten dat opvangen. Het moet oorlog miljoen kuub gas opsmieten. Zwembad de Rolpeel in Warkum giet dicht. Het bad is botvertut en om het iepen te houden zou er volslijne nijbouw komen matten. Het zwembad in Bolzert kan definitief iepen blijven. Ja, daar stie ik dit zwembad op de nominatie om sletten te worden, maar er is nu rond 1 januari 2018 een oplossing voor. De rechtbank in Leeuwen doet uitspraak in de zaak Miranda Olivier. De 38-jarige vrouw is in juni verliezen hier om het Libbenbrocht, door een 44-jarige Leeuwter. Er is 1 jaar celstraf en TBS tjenemeerske. Helptjensten hebben in Wietmassum een vrouw van het dak van een auto hellen. De vrouw rekte maar haar auto in het wetter bij de Hemeterleene. Ze kon zelfs uit de auto komen, maar kon de wal net bereiken. De vrouw is naar alle gedachten wat onder kwollen rekken en daarom moet vastzorg naar het ziekenhuis bracht. Joen en vannacht is er matige frost. Het viel flink kouder aan troch de eerste wien. Morgen droeg en sinneskin waar, let er wat delslag. De temperatuur leidt om het vriespunt hinnen.